dit is nog zo eentje met zo'n klapper. Oh ja. Hè, weet je, het is eigenlijk wel heel handig, want die, Ja. dat blijft open liggen. En dit zijn de gewone. En welke kleur wilt u? De roze of de gele? De gele. Geweldig. Dankjewel. Dit zijn de laatste weken eigenlijk van deze winkel. Ja, dat zijn de laatste weken, ja. Het is, nu komt het natuurlijk wel heel dichtbij. En het is natuurlijk allemaal heel lang en heel veel afscheid nemen. Ja, en ik ben natuurlijk een heel emotioneel mens, dus het is lachen en huilen en verhalen vertellen. Alles loopt door elkaar. Maar ja, that's life. Ooit in een vakantie heb ik een man toen leren kennen en dat was een Fries. En zodoende zijn wij we zijn getrouwd toen en we zijn naar het bal komen wonen, want zijn ouders hadden namelijk een boekhandel en annexdrukkerij. Het was een heel klein boekhandeltje, dus dan was ook nog woonhuis, eerst vooraan boekhandel, woonhuis en drukkerij. In dit stuk zat het allemaal. Achter was het nog allemaal weiland. Kijk, mijn vak is analiste in reukwerken en parfumerieën. En alleen ik kon hier niks mee in Friesland. En eerlijk gezegd, ik heb nooit zoiets gehad van, oh, dat wil ik worden. En dus Dick wilde die drukkerij overnemen, maar niet die boekhandel. En ik denk, nou, dan ga ik dat maar proberen. En zo is het gekomen. Dankjewel. Alsjeblieft. Mag ik een foto van je maken? Want je weet, ik ga een fotoboek maken. Hè? En, Ja. En daar hoor jij toch ook op. Wij kennen elkaar al zo lang. Je kinderen ken ik. Ja. Allemaal. Allemaal. Oh, wil je deze kaart even in je hand houden? Want kijk, later voor de namen, als ik dat fotoboek ga maken, dan weet je, dan zie ik dat meer. Kijk, want daar Zit gaat mijn haar het goed? Ja, jouw haar zit altijd goed. Ja, zit Hou je altijd dat boek goed. even. Want Ja? kijk, dat heb ik later en dan, oh geweldig, ja, het is geweldig. Alles komt bij mij echt samen en dat is eigenlijk heel erg goed dit moment. Ik word 65 volgend jaar. Ik heb het ook 43 jaar gedaan. Dat is natuurlijk niet echt een reden, want dit vak kan ik tot mijn 100ste wel doen. En dit is prachtig, alleen de vernieuwingen in deze tijd. Je moet toch met het internet, je moet investeren. Wil je met je tijd meegaan? En dat wil ik graag. Maar dat doe je op mijn leeftijd niet meer. En nog een keer, ik kan dat ook eigenlijk niet. Ik moet daar mensen bij hebben. En dus eigenlijk komt mijn leeftijd mij heel erg goed van pas. Jo, ben je een vaste klant bij Danielle? Ik kom hier inderdaad regelmatig, ja. Dus, En hoe vind je dat dichtkeert? ik vind het heel erg jammer, want het is iets eigen wat vergeet. Iets wat persoonlijk is. Ik vind het zelf ook jammer. Ik kom ook graag in een echte boekwinkel, zeg maar. En dat is toch anders dan de andere boekwinkel, waar je ook van alles kunt krijgen. Maar de sfeer is anders. En hoe dan? Nou, het is gemoedelijker. Ik was vorige week in het Rijksmuseum, in de bibliotheek van het Rijksmuseum. Dan ruik je de boeken. Nou, dat is hier ook zo. En je kunt hier gewoon in alle rust. En Danielle is natuurlijk, die is zo bekend met iedereen dat het hier een huiskamer is. Ik vind het zo mooi dat ik het op deze manier mag afsluiten. Ja, daar word ik dus emotioneel van. Dat is zo mooi geweest. Dat is echt dat is een grote familie. En dat is natuurlijk, dit is natuurlijk heavy. Maar dat is echt waar, het is een grote familie geworden. En dat is geweldig.
Ah, goeie. Waar ben je met de waanden? Oeh, dat zou je denken. Waar is dit goed voor? Nou, wij zijn voor hier even op paard en we zeggen je samen op een knevel zitten. We staan hier met op televisie. Nou, wij willen wel even weten wat jou de waanden houdt. Oh, je kent ze, hè? Ja. Hoe lang ben je al aan de gang? Nou, ja, werken. Ik had er altijd een berg zout op. Maar om je bij hem, eet ik. Maar die altijd eet. Het begint al aardig op de liedjes, hè? Ja, sorry. KW, hè. En ja, werken dan gewoon echt eigenlijk weer op, hè. Nou, de omstandigheden die wordt ik prachtig. Dit zitten er ook nog even bij. En dan is je morgen verder. Want hoe lang zet je nou trouw? Want ik zie nog wel wat green. Ja, maar ik hier en daar, dan hak op. Morgen is er wel een dag, hè. Dus ik ben 24, hè. Maar hoeft net meer. Hè. En ik kom eten door het dek net, hè. Dan ga ik wel in de gaten. Nou, jullie hebben een mooie bescherming voor de knibbelcirkel. Ja, daarom. En dan al de hut. En dan kom je hier mee vandaan, dan kun je nog even praten. Ja. Ja, hoe je wel even verlet van het praatje? Ja, dat komt wat vaker in de Vreemd zien wat, een graadje of zo, weet je wel. Ja. Dan zou wij het beleven maar wat rust hebben, net, hè. Nou, het ziet er keurig uit, joh, door mooi werk. Juist, dus je bent wel tevreden. Nou, dan bier er maar even een uur, dan ligt het wel wat, hè. Succes. Ja, dank u wel.